Stef, je hebt een nieuwe single. Hoe heet die? Dans de laatste dans. Vertel er eens wat over. Nou, het is een fantastisch leuk liedje. De eerste reacties zijn hartstikke goed. Het is toevallig geschreven door de jongens van Helemaal Hollands. En echt weer een Stef-liedje. Een beetje Grieks getint. Dus lekker voor de aankomende zomer eigenlijk. Kom je überhaupt nog wel eens van de woonboot af? Ik denk dat ik daar voorlopig de eerste 20, 30 jaar nog wel aan vast zit. Maar ja, ik denk dat je daar ook heel erg trots op moet zijn. Want ik bedoel, ik zeg ook de woonboot is voor mij natuurlijk net als Manuela voor Jacques Herp. Of Weile Arne Jansen natuurlijk meisjes met rode haren. En als je zo'n liedje hebt, ik denk dat je daar alleen maar trots op kunt zijn. 10 jaar in het vak, binnenkort dus een jubileumconcert. Ja, klopt. Eigenlijk zouden we die in april hebben gehad. Maar er waren wat dingetjes waardoor het niet door kon gaan. En dat wordt nu op 28 november. Dus het duurt nog eventjes. De kaartverkoop die is inmiddels gestart. En het wordt een fantastische avond met medewerking van Helemaal Hollands, Marianne Weber. We hebben een fantastisch orkest, Summerland, wat erbij zit. En het wordt allemaal gehouden in de sporthal KSC bij ons in Kampen. En we hopen op een hele leuke, gezellige avond. We laten het niet ongemerkt voorbij gaan in ieder geval.